belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Na maandenlange onderhandelingen heeft de overheid besloten niet langer exclusief nog met Kork BV te praten over de overname van de raffinaderij. Lange tijd had Kork BV een exclusiviteitsbeginsel, maar er is geen akkoord bereikt. Het consortium Kork bestaat uit verschillende lokale en internationale investeerders en ook met samenwerking van de vakbonden PWFC en APRI. De overheid gaat nu op zoek naar een andere mogelijke partner. Kork wil wel in gesprek blijven en zal vandaag met verschillende leden van het kabinet Pisas praten als aandeelhouder van de Refineria di Curaçao. In deze moeilijke economische tijden is het een opsteken voor Curaçao. Sandals Royal Curaçao wil in april 2022 opengaan. En ze zijn nu begonnen met het zoeken naar nieuw personeel. Er zijn 800 vacatures. Curaçaoënaars die interesse hebben om te werken bij Sandals kunnen van 9 november tot en met 13 november gesprekken voeren in het World Trade Center. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Vakbond UGTK Cadmu laat weten te betreuren dat de overheid verder gaat met het inperken van de subsidie voor ABC Busbedrijf. Die gaat van 9,2 miljoen naar 7,7 miljoen gulden. Dat heeft de voorzitter van UGTK Cadmu, Wendel Meulen, tegen de Extra gezegd. Volgens hem wordt er in de afgelopen jaren steeds meer beknibbeld op de kosten voor ABC Busbedrijf. En dat is nadelig voor het personeel en voor de service die geleverd wordt. De Extra meldt vandaag dat afgelopen weekend Curaçao een enorm aantal verkeersongelukken kende. Het begon al zaterdagochtend vroeg met 2 kettingbotsingen op de Julianabrug. Daar waren in totaal 19 verschillende auto's bij betrokken. De schade van de auto's was aanzienlijk en ook de rest van de dag vonden er verschillende grote ongelukken plaats. Verschillende mensen raakten gewond en de Extra doet een oproep aan iedereen om zo voorzichtig mogelijk in het verkeer te zijn. Citro en de kustwacht hebben dit weekend ervoor gezorgd dat een groot jacht niet naar de bodem van de zee is gezonken. Daarbij is ook de hulp ingeroepen van de KTK. Het ging om een jacht van 70 voet die 3 mijl ten oosten van Oostpunt in de problemen raakte. Citro was er snel bij en met een gezamenlijke actie is ervoor gezorgd dat het jacht naar de haven kon worden gebracht. De politie heeft dit weekend een man in zijn huis gearresteerd die ervan wordt verdacht zijn zwangere vriendin te hebben bedreigd, mishandeld en ook hebben geprobeerd te ontvoeren. Het
Het gaat om een 37-jarige man die geboren is op Curaçao. Hij werd gearresteerd in zijn huis in de Geleenstraat. De Houston Astros hebben zondag het 5e duel in de World Series, de finale van de Amerikaanse honkbalcompetitie, met 9-5 gewonnen van de Atlanta Braves. De Astros brachten daarmee een achterstand in de Best of 7 serie terug tot 3-2. Dinsdagavond is de volgende wedstrijd en als de Braves dan winnen, zijn zij de grote winnaar van de World Series. Ozzie Albies, de Curaçaose honkballer, is een van de sterspelers van de Atlanta Braves. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.